Ik wil nu het woord geven aan de heer Haridat Rambaran. Zijn er weduwen in de zaal? Ja. Eén. Mevrouw is weduwe. Twee. Nog een paar, oké. En u vindt u dat u minderwaardig bent? Vindt u zelf van uzelf dat u minderwaardig bent? Nou, waarom laat u dan... wat is het probleem dan? Dan is het toch geen probleem? Of wel? Ik heb geen probleem dat ik weet. Nou, waarom hebben we deze middag dan? Ik heb een probleem, ik weet niet. Anderen hebben een probleem, ik niet. Ik heb ook een probleem. Ja. Die mensen maken een probleem. Mensen die daar een probleem mee maken, dat hoeft toch, u bent toch niet verplicht iets mee te doen, iets mee met die mensen te maken te hebben. Als ik een probleem heb met mijn buurman, zeg ik toe, of jij verhuist of ik verhuis. Dit is Nederland, anno 2011. Ja, misschien in ja, 1650, noem maar eens getal. Wat? Was er iemand die dat bepaald heeft, die dat geschreven heeft? Sta je goed? Nu wel? Oké. Kijk, het is een maatschappelijk probleem. Dat moeten we in de gaten houden. En we willen dat oplossen met en we koppelen dat aan het geloof, aan de religie. Dat is geen goede koppeling. Het geloof is wat anders dan de maatschappij. Hoe de maatschappij in elkaar zit. De samenleving in Nederland is niet gebaseerd op hindoeïstische visies. In India ook niet. Nergens. Er zijn andere regels. Natuurlijk heeft het hindoeïsme invloed in India. In de Indiase grondwet, ja, de Indiase samenleving vooral heel sterk. Maar als iemand zegt, ik ben weduwe en ik heb een probleem in Nederland, dat is je eigen schuld hoor. Dat spijt me. Als mijn nani of aji me zou zeggen, ja, of tegen mijn vrouw zou zeggen, je man is dood en je mag dit niet, dat niet. Dan zou je zeggen, dag nani, dag aji. Je gaat mijn eigen gang. Maar dat durven we niet, hè? Dat durven we niet. Wij durven onze eigen verantwoordelijkheid niet te nemen. Nou, panitwa bolil hai, de nani bolil, de mausi bolil, de mami bolil hai, pua. Het is mami, pua, mausi, panit. Maar waar is je eigen mening? Waar ben je zelf? We zijn hindoes, tenminste ik. We geloven in de karma-theorie. Iedere karma heeft resultaat. Dus ik moet die karma verrichten. Niet met nani, mosi, mai of aji. Natuurlijk, die mensen vormen je. Ze geven je opvoeding mee. Die begeleiden je door het leven, als je vooral als je nog klein bent, jong. Maar uiteindelijk ben ik verantwoordelijk voor wat er met mij gebeurt. Als alle vrouwen op dit moment zouden beslissen dat een weduwe op dezelfde manier behandeld moet worden als andere vrouwen, dan is het probleem toch opgelost. Dan hebben uw dochters, natuurlijk hoop ik niet, maar een van de latere generatie, een van die meisjes die vrouw worden en weduwe worden, dan hebben ze dat probleem niet meer. Dus waar zitten we nu mee eigenlijk? We zitten met iets dat eigenlijk niet bestaat. Maar toch, doorwoekert. Dat ook dulhan achter zeker, dat ook het happen zijn bij zeker, dat ook, oh ja, je kent ze allemaal, ik hoef ze niet op te noemen. Kent u. Maar als je dat zoekt in het hindoeïsme, gaat u het niet vinden. Om te beginnen is het hindoeïsme niet één ding. We noemen dat in een moeilijk woord monoliet. Het is niet één ding. Het hindoeïsme zelf bestaat uit verschillende lagen. Ik heb iets gemaakt.
een tekening hoor. U mag natuurlijk een andere tekening ernaast zetten. Het heet een diagram. Je hebt daar het volksgeloof. In het volksgeloof heb je tal van rituelen, gebruiken, tradities. तो के चाहे दाहिने बैठे के तो के चाहे बामा बैठे के जैसे वो हादता है पूजा en die pandits die zei tegen mijn zus dat er iets moest gebeuren, dat zij dus daar niet goed zat. Toen heb ik hem gevraagd, hey pandit, जो हमारा औरत हमारे मोरी में बैठ के पूजा करी इतना हुई ja, dat was dan niet goed, hè, die vraag. Maar goed, dat ben ik dan. Wat maakt het nou uit? Maar het is de traditie, het zijn de mensen zelf die daar iets van maken. Dus wil je ervan af, dan moet je het zelf niet meer doen. En als iemand je dat zegt, dus geeft hij hooguit een advies. Nou, je hoeft het advies niet op te volgen, je doet je eigen zin. Maar meestal durven we dat niet, dat is het. Admi ka boli. Het kost jou geld. Het is jouw karest, het is in jouw huis. तो आदमी का बोली ना आदमी बहुत बोली तो ना आई और ककड़ी Zo radicaal ben ik hoor. Maar goed, dit was mijn hele inleiding. Ik heb een vraag. Ja, daarop hoopte ik. Staat het niet in Veda, in Ramayana en in andere boeken geschreven wat wel en wat niet mag? Nee. Waarom zeggen de pandits dan wel? Het is zo'n traditie है वैसे चली आई है और in de tijd, laten we voorzichtig zijn, in de tijd, पुराना जमाना में विद्वान खरतीन मंदिर में बोलो देवदासी बनी है. Je moet in iedere situatie kijken hoe je uit een probleem moet komen. Hinduïsme geeft niet op ieder stap een antwoord. जब श्री कृष्ण से पूछा गया, वही पूछी अर्जुन पूछी कि कैसन भोजन चाहे करेंगे. Wat moeten we? Kan iedereen volgen als ik af en toe Hindi praat? Hindustani dan weet ik niet wat. Oh, hartstikke die. Ik zal in het Nederlands vertellen dan. Van welk voedsel moet een mens eten? Geeft Sri Krishna geen antwoord. Hij zegt, Arjun, Suniya, luister. Je hebt 3 soorten voedsel. Hij noemde ze op. Het is aan jou om te kiezen wat je wil eten. Je hebt oudbakken voedsel, je hebt vers voedsel en de derde was... Nou ja, weet ik niet. Nee. Het gaat erom dat hij... Zelfs Sri Krishna zegt niet wat je moet doen. Oh, sorry, ja. Een vraag en misschien een aanvulling. Ja. Ik ben ook in Devi Bhagavad tegengekomen dat een weduwe Navratri Puja volledig mag doen. En moet, kan. Indira Gandhi, Bharat ke, wat was er nou? Premier of... was weduwe. Wij zitten in onze eigen beperking. We beperken elkaar. We beperken. Hey, तुम आदमी मर गया है तो तू लाल कपड़ा पहन के चले है ना? Oh ja, iemand vroeg over die tika. Dat is een teken dat iemand getrouwd is. En het is een logisch gevolg dat je die tika afhaalt of niet meer draagt. Maar er zijn andere vormen van tika hoor.
Nog één vraag gezien de tijd. Ja, oké, zeg maar. Ja, de laatste vraag. Ja, een beetje een vraag even voor de volledigheid. Wat is uw eigen achtergrond hierin? Ja, wat ben ik? Ik ben leraar geweest, ik ben hindoe. Wat moet ik nog meer? Hè? Is uw achtergrond met betrekking tot de... Huisman. Huisman. Nou ja, En met betrekking tot de geschriften? zegt u? Met betrekking tot de geschriften. Want u weet blijkbaar... Oh, ik heb... het bevredigde mij niet wat er gebeurde om me heen. Toen heb ik studie gemaakt van het hindoeïsme. Ik mag mij een academische titel voor mijn naam zetten. Niet interessant, hier op dit moment. Is dat oké voor u? Heb je? Ja? Oké. Dank u wel. Oké. Aan het eind, als we straks de vragenronde hebben met elkaar in gesprek zijn, dan gaan we zeker, komen er zeker meer vragen. Dank u wel. Mag ik een applaus voor de heer Ramon?